op een gegeven moment was er een uitzending, toen was Nelson Mandela net overleden. En die hele uitzending stond in het teken van Nelson Mandela. En ik had keurig mijn verhaaltjes en mijn grapjes over Rutte en Diederik Samsom voorbereid. En die hele uitzending, en er stond een Zuid-Afrikaans koor stond met tranen in de ogen te zingen. En er werden zwart-wit beelden vertraagd afgespeeld met muziek eronder. Er werden emotionele toespraken gehouden. Het was één grote memorial. En helemaal aan het einde daarvan roept Matthijs Pieter Derks. En ik stond daar, ik dacht, ja, dit gaat op zijn best een stroef optreden worden. Maar veel meer gaat er gewoon niet meer uitkomen.